Hoi, mag ik hier komen spelen? Ja, kom maar binnen. Gaan we spelen? Kies maar, ik zal de spelletjes gaan halen. Oké. We gaan Jack and Dexter spelen. Oké, is goed. Niet te lang spelen, hè, jongens. Oké. Oeh, bijna! Nee. Olé! We zijn weer. Ja, bijna. Ja, kom binnen. Versla die monster, versla. Balken, ja. Ja! Nee! Ja. 1 uur later. Olé, we verloren. Dat is niet erg, kom. Nog een keer. Ja. Dan versla ik hem wel. Niets van. Geef die PSP's hier maar. Nee? Het is slecht voor je ogen. Je kunt er een epilatieaanval van krijgen. Ja, dat is toch niet zo erg? Ja. Jongeman, jij snapt toch echt niets, hè? Doe. Kom, geef de PSP maar af. Er speelt veel te veel elektriciteit. Ja, maar zo kan ik me wel veel beter concentreren, hè. Geen gemaakt tegen je vader, hè? Kom. Ja, oké. Kom, we gaan eten.